Welkom bij Ossenverein, de televisieserie van RTV Parkstad over verenigingen in Parkstad. We zijn vandaag in Brunsum, de parel van de Mijnstreek. En we gaan kijken hoe de schutterij Sint-Gregorius de Grote, hoe de mannen en vrouwen zich daar voorbereiden op de hoogtepunten van het schutterseizoen, het OLS en het grote federatiefeest. Als u dit ziet, liggen die feesten alweer achter ons. Maar ja, als we het hebben over verenigingen in het zuiden, dan mag en kan en willen we de schutterijen niet overslaan. Dus we gaan kijken in de Klingelsberg, op de Klingelsberg, hoe ze zich voorbereiden, de mensen van Sint-Gregorius de Grote van Brunsum. We praten hier met Pascal Palme en Pascal is de commandant van Sint-Gregorius de Grote. Zelf al een keer of 4, 5 koning geweest en nu dus commandant. Wat doet een commandant, Pascal? De commandant is verantwoordelijk voor de vereniging. Hij zorgt ervoor dat de vereniging begint met lopen, wendingen op de plaats maakt, ook stopt met lopen. In principe zorgt de commandant ervoor dat de vereniging goed op straat loopt. Ja, en dan heb je het vooral inderdaad over de optochten, dat het allemaal strak in het gelid staat. En dat gaan we straks zien, hoe je ze daarin probeert te trainen. Klopt, ja. We hebben zometeen loopoefeningen. Daar gaan we een paar onderdelen daarin oefenen. Dat is deels ook het lopen, het maken van bochten, het vertrekken, maar ook wendingen op de plaats, linksfront, rechtsfront. Dat een beetje presenteren van geweer, et cetera. Ja. Het is volgens mij geen erebaantje, hè, commandant. Je moet echt wel flink eraan trekken. Hè. Het is een beetje als trainer van het eerste. Ja, goede vraag. Die vergelijking hebben we nog nooit gemaakt. Erebaantje, ik zie het wel als een erebaan. Ik heb ook de OLS een cursus gevolgd van 4 jaar vanuit de OLS. Iedere zondagochtend, 20 weken lang in Schaatsberg is dan een cursus. En ja, ik denk, het moet gewoon in je bloed zitten. Je moet er affiniteit mee hebben. En dan is het ook leuk. En dan is het al de zaken die je eromheen moet doen, is helemaal niet erg. Ja. Want jullie doen bijvoorbeeld niet aan exercitie, hè, zei je me. Dus, want dat is nog een vak apart dan. Maar dat is niet van belang voor jullie, of? Het is in zoverre niet van belang voor ons, omdat er op dit moment te weinig animo voor is. We hebben niet een groep wat dan wekelijks kan oefenen en dan kan gaan uittreden. Ik zou het natuurlijk wel heel erg leuk vinden als wij als Brunsum daar ook de komende jaren misschien een keer op een bondsfeest mee kunnen uittreden. Ja, want dat is natuurlijk toch ook wel een heel speciaal iets. We wensen je alle succes en probeer ze eronder te krijgen, zou ik zeggen. Ja. Staat! Zet af! Geweer! Om! Verkallen met de koning van Sint-Gregorius de Grote, de oudste koning ooit, 7 keer 11, 77 jaar oud, André Collet. Ja, meneer Collet, ik zal maar zo erin horeca-ondernummer in rusten, gaat interviews doen en de andere gaat bij het schuttenkoning. Alsjeblieft. Wordt het een grote ambitie van u om dat nog eens een keer te doen? Ja, het zit toch een beetje in de genen in mijn familie. Mijn moeder in Wessem en mijn vader had schutterslokaal gehad in Spouwbeek ook. Oké. Maar die had hij in Brunsum had er een horecabedrijf gehad. En hoe zit er al 20 jaar gepensioneerd. 20 jaar al? 20 jaar gepensioneerd, ja. Oké. En nu zit er schuttenkoning, dus dat wil zeggen dat er de vaan van Sint-Gregorius de Grote hoog moet houden. Dat bedoel ik maar. Maar ja, ik heb al wel zo lang geoefend iedere zaterdag. Ik denk, ooit zal het lukken. En menige schutter droomt ervan, voor ooit koning te worden. Ja. Ja, wordt het bij u ook zo? Ja, het was wel, het was toch ook wel een verrassing. En er gaat nu zeg maar het hoogtepunt van het seizoen in OLS, federatiefeest, bondschuttersfeesten. Wie stelt er erop in? Nou, ik maak dat al jaren met. Ik stel me daar niet bijzonder op in.
Het is routine geworden inmiddels, hè. Ja, maar nu wel in een andere rol. Dat wel, dat wel. Ja, ik vind het wel chic, ja. Allemaal die notabelen langs de weg en die groeten allemaal. Hè. Ja, dat vind ik wel leuk. En misschien is het nog interessant voor de kijkers om te huren. Hier zit een jacket. Daar has ook Koningen in uniform. Bij u, geloof ik, maakt er dat zelf uit? Is dat, en waarvoor vind je dit prettiger? Ja, ik vind dit wel prettiger en chiquer, hè. Het steekt toch af bij de rest van de schutterij, hè. Het is weer iets wat anders, hè, als een groen uniform, hè. Ja. En gaat er nu ook nog met ambitie aan de wedstrijden, modelste koning of mooiste koning of dat soort met doen? Nou, dat weet ik nog niet. Daar ben ik nog niet over eens. Ik bedoel, ik heb al zoveel prijzen gewonnen in mijn leven. En zo'n vleeskeuring ben ik niet zo gek op. Heel veel plezier en heel veel succes de komende weken. Dank je, vriend. André Collet, koning van de schutterij. Dank je wel, hè. De vuurzitter, Hugo Jansen. Allang? Vuurzitter al een jaar of 8, 9 en in de schutterij gaat langer. Oké, dat is ook een van de oude getrouwen inmiddels. Inmiddels wel geworden, joh. Vanaf 1976 dan mogen ze zich toch wel tot de oude getrouwen rekenen, toch? Ja. Wie is tevreden over de vereniging? Krijg je het allemaal nog geregeld? Is het de belangstelling voldoende? Ja, het werd wel lastiger. Hè. De gemiddelde leeftijd werd zoals overal een stuk hoger. Hè. De lui werden ouder en griezer. Weinig jonge aanwas, maar we hebben nog wel immer get aanwas. Wat zo wel merkt is dat natuurlijk door de gemiddelde leeftijd ook wel veel van lui nog wel metgaan, maar niet meer de optocht kunnen lopen. Ja, dat werd een dingetje natuurlijk. Wens het haast over de financiële kant. Ik bedoel, er gaat natuurlijk ook best wel veel geld om, denk ik, in zo'n shuttersverein. Wie vult dat mee om dat bij je te krijgen? Nou, we willen nog wel eens een bondfeest organiseren en we hebben dat dit jaar mogen doen. En we hebben heel hel aan elkaar getrokken om veel sponsoren binnen te krijgen. Die zijn onze vereniging gelukkig nu helemaal heel goed gezin, dus ja, daar blijft er gaan aan over. En ja, daar houdt we de broek van op. Aan de andere kant hollen we elke maand oud papier op met de wat jongere, oudere garde. Ja. En we proberen, als het nodig is, nog eens een kino te houden of op een andere manier het geld binnen te krijgen. Dus daarover mogen we niet klagen. Maar het is natuurlijk een hele dure hobby qua uniform in stand houden en alle zaken die aan het rollend materieel, schutten, buksen, etc. Dat kost gewoon veel geld. Ja. Zeker, en misschien is het een beetje flauw, maar in 1990 of 1991, het waren nu hadden de oude Limburger gewonnen. Dat geld is wel op. In 90 hebben we de oude Limburger gewonnen. We zijn heel zuinig, maar de merk wel dat de mos in 3, 4 jaar inboeten. Dan hebben ze weer een groot bondsfeest. Dan kent ze weer het overhouden en dan komt dat bedrag wel een beetje op orde. Maar ja, het helpt niet over, laat ik dat zo zeggen. Ja, oké. Hugo, veel succes met die manschappen en het schoenseizoen. Dankjewel, Frits. Dat gaan we zeker doen. Dank je. Als je als interviewer kunt praten met Karel van Knippenberg, dan heb je nog maar een hele bescheiden rol. Want die man zit zijn hele leven al in publiciteit en kent alles en iedereen uit het Zuid-Limburgse wat dat betreft. Karel van Knippenberg, oud-voorzitter, erevoorzitter, 6 keer koning. Sint-Gregorius de Grote zit in je hart, hè? In de genen. Want ik heb het van de pap metgekregen. Pap was bij de châterie. En dat was vanzelfsprekend dat we ook, mijn broer Jo en ik, als we ook bij de châterie gingen, dat was vanzelfsprekend. Ja, die broer, sorry dat ik in het Nederlands begon, ik begon een beetje de regie. Kunt door de Brunsumse zon. Die broer is scheetmeester, maar de Van Knippenberg zijn heel prominent aanwezig in deze verein. En immer geweer eigenlijk. Ja, ik ben in 1956 ben ik lid. Nee, sorry, 58. In 56 zijn we heropgericht. Pap was daarvoor al bij de jongschutten van de oorlog, Petrus en Paulus. En Jo is 4 jaar later geloof ik lid geworden van de châterie. Dus we hebben samen zo'n bijna 130 jaar erop zitten. De best neem je zo gans pril. Dus de kind terugkijken op een lange ervaring in de schuttenveld. Wie staat de schuttenveld in het Limburgse en vooral in een Parkstad anno 2023 erop? Ze hebben het niet makkelijk.
het schutteriezin is eigenlijk een beetje anachronistisch. Past dat nog in deze tijd met een geweer op de nek en dan door de straten te lopen en te marcheren, het militarisme wat er nog in zit. Maar het zit vast in de Limburgse cultuur en het zit vast in de Limburgse bevolking. Maar bijvoorbeeld in Parkstad, waar we toch verstedelijken, is dat gevoel weg aan het gaan. En dan merk je gewoon dat jongere mensen heel moeilijk naar een schutterie te halen zijn. Of het moet al families zijn. Dat is anders weer in een dorp. Ik noem een paar voorbeelden. Voorsje, Vaasrade. Die hebben meer dan 100 leden. Die weten niet waar ze de uniformen vandaan moeten halen. Schummert, toch tegen de 100. Klummen, die groeien en die bloeien. Maar dat heeft te maken met de gemeenschap in zo'n dorp. En ik zeg altijd, daar waar een goed kerkkoor is, dat hebben ze een goede schutterie, dat hebben ze een goede harmonie, dat hebben ze een fanfare. Daar doet het nog, om het zo maar eens te zeggen. Ja, ja. Maar ook daar zijn de jongelui niet zo echt schutter-minded, wie vier dat vroeger zijn geweest. Want vier gingen alleen maar op vakantie als geen schuttervierspoor. En nu gaan ze op vakantie als wel eens een schutterviers is. Dat is anders. Ja. Ja, ja. Dus daar zit wel verandering in. Maar we moeten vasthouden. Een klein voorbeeld nog. Austro, prachtige vereniging. Die hebben nooit marketensers gewild. En nu dit jaar komen ze met 8 marketensers uit, alsof het niet opkomt. Maar dat heeft wel te maken met de transitie die de verenigingen als familie doormaken. Ja. De serie die we maken heet over verenigingen, clubs. Hast u misschien de geweldige, onvergetelijke one-liner paraat om lu aan te sporen om daar vooral toch ook dat serieus te nemen, zo'n vereniging, en met te doen? Als ze van Limburg geldt, waar ze ook vandaan komt en de woont zie, dan moest ze meedoen aan het Limburgse gevoel, het Limburgse leven. Gang bij je koor, gang bij de fanfare, doe het met. En ook voor de schutterie hebben we dit soort mensen nodig. Want als we bijvoorbeeld een Brunsum het nodig hebben, nou ja, we stond heel hoog aangeschreven. Maar wat ze er geen pak aan doen? Ja, best hoe gek, zo gaat dat dan. Nee, mensen, Limburgse cultuur, dat wordt alleen gemaakt doordat de lui het toont en niet alleen maar in de gedachten. Dankjewel, Karel. Ja, gedaan. Jo van Knippenberg, de scheetmeester, broer van. Jo, leg ons eens even uit wie dat hij heet met die kugel en die bulkjes en die... Ja, dat is eigenlijk ganz simpel. Hè. We maken dat allemaal zelf. Dat is de kogel. Die is ongeveer 39 gram. En we eten dat allemaal zelf. In zo'n tang, dus. Dan komt dat er heel mooi uit. En een beetje geluk hebben ze een heel groot raam, dan mag ze dat zo'n 150 per uur. Nou, als we met die kugel hier op de paal schieten, dan vangen we die kugel op. En dan zit hij naar de hand, als de klaar is, zit hij zo goed. Die niet veel manoeuvre? Dat blijft niet veel manoeuvre. Die vliegt boven, komt hij tegen die plaat op, en vult onder erin en dan kan hij weer gebruiken. Als we nu op de wei schieten en de kugel komt in het veld terecht, dan blijft hij zo. Ja, blijft hij zo. En als we nu die hulzen hebben, dan hier, dit zijn nu toevallig oude slaagheutjes. Dat werd dus goed geklapt. Met zo'n apparaat hier, van meerdere mogelijkheden. En dan komt er een nieuw slaagheutje in. En dan hebben we een krootmeulen. Waar we precies het juiste aantal kroot, 0,44,5 gram, dan hebben we precies het aantal kroot erin. En dan wordt de korrel erop gezet. En dan wordt van tevoren met een persje nog ingevet. En dan wordt de kogel erin geduwd. Die mocht trouwens niet meer dan 45 gram wegen, die van ons weg 39. Okay. En ja, en dan mag ze die. En dan machete. Jo, du was er ook bij wie Gregorius de oude Limburger geworden in 1990. Ja, ja. Vertel daar nog eens even gedurende. Oh, geweldig, hè. Want we waren niet de beste. Hè. Wat? Nee, op dat moment wel natuurlijk. Maar ze hadden geen ouders rekening gehouden. Mijn vrouw gewoon een goede dag en we waren rustig en langzaam. En we hebben hem gewonnen. Ja, dan kan je eigenlijk toch zeggen, we waren toch de beste. Ja, zeker. Ja, zeker. Pap van mij stond natuurlijk. Ja. Als ze erbij waren geweest, maar hij had het niet meer metgemaakt. Hè. Oh. Maar ja, het hoor het. En zit zo voor de toekomst er nog in, zo'n grote overwinning?
Dat is een beetje moeilijk. En dan wil ik het nog niet hebben voor het feit van we moesten dat er niet houden. Want we stonden hier nu bij de buitenring en die hebben voor het eerst OLS gehad. Dat is allemaal weg. Ik zou het niet weten over het... maar ja, dat weet ze nooit hè. Vervingen wel een plek. Kunt goed. Veel succes. Graag gedaan.